Mooi rood is niet lelijk. Dat is de boodschap die tienduizenden roodharigen vandaag wilden uitdragen op de Grote Markt in Breda. Mooie foto, dames. Ja, dankjewel. Wie lang is dat haar? Weiß ich nicht. Lang, ja. Where are you coming from? From Poland. Look, in this era, a lot of people with color hair with like money. Something amazing. Amazing was voor veel deelnemers ook de foto die gemaakt werd. Dit jaar kwamen er ruim 1700 roodharigen samen voor een groepsfoto. Een nieuw record. Je zou het niet zeggen vandaag in Breda, maar roodharigen zijn in de minderheid en worden ook vaak gepest. Maar vandaag overheerst er bij veel mensen de trots op hun bijzondere haarkleur. It took a long time to become proud of it. And now yes, as an adult you embrace it. And then it starts turning white. Yeah. And how is that for you? It's the same, you know, as a child we're teased and bullied. And now that I really like it, you can see it's turning white, so what can I do? Ik ben heel trots op mijn rode haar. Ja, zeker weten. Ja. Het is bijzonder. Zoveel mensen, ik geloof 2 op de 100 of zoiets hebben rood haar, ik weet niet precies. Dus nou ja. Ja, je bent toch wel een beetje apart. Volgend jaar wordt er weer een Red Hat Day gehouden. Dat is dan voor de 10e keer. Een jubileum dus. Het thema is al bekend. De roodharige Vincent van Gogh.